Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en ik wil de Deep State Map laten zien. Die is namelijk vernieuwd en ik denk dat we daar interessante dingen uit kunnen halen. Dus we gaan eventjes naar de Deep State Map. We zijn hier bij Gerson, dat ligt hier. En wat ik nu heb aangezet, en ik zal het ook even uitzetten, dat zijn de aantal vuren die zijn afgegeven. Dus ik zet hem nu even uit en ik zet hem even aan. En dan zie je al een heleboel. Al die rondjes, dat is waar artillerie is neergekomen of een raket. En je ziet al, dit is het bezette gedeelte door Rusland. Dus hier behoorlijk wat gedaan. Maar je ziet ook diep in het Oekraïense gedeelte, zie je dat ook, dat er vuur is terechtgekomen. Nu is het zo dat, ook hier zie je iets, de Oekraïners zijn bezig met een actie aan de linkeroever van de Dnieper. En daar wordt al over gesproken. We zien dat hier nog niet echt, want hier zie je één zo'n bolletje, maar ja, hier zien we er heel veel. Dus dat zien we nog niet, maar er is iets gaande. Gaan we kijken wat verder naar het noorden toe, dan zien we dat de Russen hier behoorlijk vuur hebben afgegeven. Dus mogelijk hebben die gezien dat Oekraïne toch iets aan het voorbereiden is en hebben ze dat kunnen of willen verstoren. Dan is dit al heel wat, maar als we dan verder gaan, dan zien we dat ze ook hier het een en ander aan vuur hebben afgegeven, maar dat Oekraïne ook hier terug heeft geschoten en dat hier ook heeft gedaan. En dat is toch vrij ver in het Russisch gedeelte. Dan klinkt het allemaal als zijnde wow wat veel, maar moet je dan eens hier kijken. Hier is toch een behoorlijke hoeveelheid vuur afgegeven op de Russen. En er is ook tegengeschoten, teruggeschoten en dat zien we dus hier. Dus mogelijk dat de artillerie van Oekraïne hier stond en daar heeft geschoten en dat ze naar elkaar aan het schieten zijn geweest. Maar je ziet, het is al flink tekeer gegaan hier. Ook hier wat punten. Dat lijkt toch te duiden op het wat verzwakken van de tegenstander. En dit is veel heftiger als daar waar we dat links zagen. Nou, bij Robotyne is het bijna stil geworden. Er is wel geschoten door de Russen. En er is een klein beetje teruggeschoten door Oekraïne, maar dat valt allemaal wel mee. Dan zien we hier in het Oekraïense gedeelte is er behoorlijk geschoten door de Russen. En dat zien we hier terug, maar hier is ook weer teruggeschoten. Dus mogelijk dat Oekraïne hier een aantal Russische posities heeft beschoten en dat Oekraïne daarna vuur terug heeft gekregen van de Russen. Kan ook andersom. Nou, dan is het hier eigenlijk vrij stil, dit deel. En dan zie je dat de nadruk van het vuur, wat eigenlijk hier lag, de laatste tijd, is veel meer naar het westen komen te liggen. Want je ziet hier is het helemaal niet meer zo heftig als dat voorheen was. Dus dat is dan opmerkelijk dat je ziet van hé, het verschuift dat. Nou, dan is er hier wel wat, want hier was die doorbraak door de Russen van de week. Nou, dan wordt dus behoorlijk op elkaar geschoten. Dus dat is dan nog wel vrij heftig. Maar je ziet hier ook, het is bijna rustig te noemen. Nou, en dan is er hier door de Russen wat afgegeven. Hier ook, dus toch diep in Oekraïne is er toch door de Russen geschoten, ook hier. En dat kan zijn omdat dus die drones van die Russen zover kwamen. Hier zien we ook nog even wat. Maar ook hier in het oosten, eigenlijk het noordoosten, vrij rustig. Het is helemaal stil hier, niks, geen dingen. Dan gaan we even naar Kharkiv. We zijn bij Kharkiv en het is ook relatief rustig geworden. Dus het is aan het verschuiven. En het is wel duidelijk dat daar in het zuiden, dat daar iets gaat gebeuren, naar mijn idee. En dat is ook waar Oekraïne de oorlog kan winnen. En ik denk dat dat nu een beetje vorm begint te krijgen. En dat we dus gaan zien dat Oekraïne op dit hele punt, eigenlijk vanaf hier, de Robotyne is dan de meest rechtse punt, tot dan hier, dat moet door Oekraïne bestookt worden om daar meer Russen heen te trekken. Als daar meer Russen komen, dan moeten die ergens anders vandaan komen, dus dan wordt het hier nog rustiger. En zo probeert Oekraïne dat initiatief wat meer naar zich toe te trekken. En ik denk dat dat het geval nu is en dat we die omschakeling zien. Je kan een oorlog alleen maar winnen als je het initiatief hebt.
En het initiatief heeft het laatste half jaar bij Rusland gelegen. Dat moet afgelopen zijn, dat zien we nu ook. Oekraïne heeft genoeg granaten om het de Russen enorm moeilijk te maken. En ja, dat zijn ze dus nu aan het uitvoeren. Komt er dan een landing op de linkeroever? Nou, ik denk het niet. Ik denk dat dat te vroeg is. Er kunnen wel wat plaagstootjes komen, maar de grote landing, daar is het nog naar mijn idee veel te vroeg voor. Het gaat heel goed voor Oekraïne, voor wat betreft het raken van de Russen. De laatste dagen is echt heel erg goed gegaan. Er wordt heel veel Russisch materieel kapotgeschoten. En het zou zonde zijn als je dan te vroeg een aanval inzet, terwijl Rusland nog genoeg middelen heeft om die aanval te pareren. Dan kan je beter eerst eventjes doorgaan en het die Russen zo moeilijk maken dat ze straks, als je die aanval doet, dat ze niet meer genoeg er tegenover kunnen zetten om dat echt tegen te gaan. En die stappen die worden nu genomen. Zelfs Rusland met al die enorme hoeveelheid aan voorraden die ze hadden, raakt door die voorraden heen. Het aantal tanks, het aantal gevechtsvoertuigen, het neemt af. Het aantal artilleriestukken neemt gigantisch af voor Rusland. 60 per dag de afgelopen week afgeschoten. Dat ga je gewoon voelen. Hoe sterk, hoe groot je ook bent, 60 per dag verliezen, dat is te veel. Dat kan je gewoon niet volhouden. En als Oekraïne dat dus wel volhoudt en die de Russen aandoet, dan wordt het straks voor die Russen gewoon echt wel een probleem om ergens een aanval op tijd tegen te gaan. En het gaat er niet om dat die Russen daar helemaal niks kunnen krijgen. Het gaat erom, kunnen ze daar op tijd krijgen. Als je heel veel hebt, dan is het makkelijk om het ergens te krijgen. Maar heb je een beperkt aantal van spullen, dan moet je toch wel goed berekenen van ja, waar kan ik wel en waar kan ik niet mijn spullen vandaan halen. En dat kost dus tijd. Overigens, die witte streepjes die je ziet, dat zijn de verdedigingslinies zoals die bekend zijn. En je ziet, er zijn er toch hier ook wel een heleboel bijgekomen. Ik zal het ietsje groter maken. Oh, de goede kant op. En dan zie je toch wel overal die lijntjes erbij komen. Maar ja goed, er zitten ook nog enorme gaten. En dan is de vraag, kan je daar wat mee? Hè? Dus hier zit weinig verdedigingslinie, maar wel een aantal wegen. Dus ja, dat kan dan toch interessant zijn. Hier lag een veerpont, hier lag een brug, dat is allemaal weg. Dus ik dacht dat die brug hier ergens was, maar dat kan ik me ook vergissen. Het kan ook zijn dat die hier lag. Maar ja goed, er wordt dus wel het een en ander opgezet. Er is hier een landing gaande. Hier zit Oekraïne, hier zit Oekraïne. En ja, die landing die hier gaande is, naar mijn idee is dat gewoon een proefballon om te kijken van hoe kan Rusland op dit moment reageren. Maar ik denk dat het te vroeg is voor een grote landing waarbij Oekraïne echt meer over gaat zetten dan een aantal mariniers. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je het interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk ook op het belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!